Yo, welkom bij Boten TV. Ik ben Bert. Ik ben Yves. Ik ben David. En vandaag bouwen we een boot van karton. Ja, weet je hoe hard? Ja, die zijn heel sterk. Ja. Ik zie hele tray meenemen. Laat je aan. Gewoon zo. Trap gewoon die handen. Weet je hoe goed dit rijdt? Hoort je de kanaal? Boten TV. Boten TV. Eén doos officieel kapot. Nee, wel niet. Vaste kant. Hey! Zo. We zijn drijvers aan het maken van dozen en vuilniszakken als basis voor onze boot. Boot. Hoeveel drijvers doen we? 2? Ja, maar mijn nieuwe buis, jongen. Ja, ik heb het goed nooit. En hoe haal ik die nu terug? Ik heb iets bedenken omdat ik... Mijn rugzak. Mijn rugzak! Rugzak, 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 rugzak. Nee. Wat stinkt zo hard, hè? Ja, pech. Kom. Bert, ga voorzichtig, gast. Oh, ik hoor iets. Wat? Oké, je moet ook gaan zitten, anders kiest hij om. Ik ga zitten. Ga zitten. Dat piepje en dat kraakt. Ga zitten, David. Ja. Gast, duwen. Duwen. Nathan, duwen. Ja, we waren. Hallo. Ja, het werkt. Jullie zitten nog vast tussen de planten. Moet ik hem duwen? Nee. Niet te veel overwiebelen. Kijk hoe steady ik zit. Nee, vaak, hè. Niet zo doen. Rust, gast. Bert, je maakt die hele stoel kapot, man. Goed zo, jongens. Nee, niet doen. Ik ga denken, jij moet zo die kant helemaal. Ja. Oké, nu sturen meer. Sturen. Ja, nu rechtdoor. Waar wil je heen? Ja, nee, vertel het. Niet zo bewegen. Ik raak helemaal mijn hele bronnenvis. Ja, bij mij ook. Bij mij is het helemaal weg. Maar, Bij mij zit het helemaal op. Hey, maar David heeft dat stoeltje wel recht gehouden. Ja. Rust! Gast!
Nee, hij begint te zinken. Niet zo bewegen, niet zo. Nee. Oh. Rustig. Zie je die pion? Maak nog een gat. Nee, niet nog een gat. Bert, rot op je neus, verneukt die hele boot. Hij gaat helemaal zinken. Hij gaat zinken. Nee, gassen weg. Gassen dan. Ah, Bert is los. Bert is los. Nee, ja, dit is Is die boot... Kijk, onderkoeld, jongen, aan de bovenkant. die... Voel niks meer. Dit was Boot TV voor deze maand. Kijk volgende maand ook weer naar Boot TV op Pillenmaas TV. Zelfde dag, zelfde tijd. Yo, hoi. Yo, hi. Hi.